Hoi, ik ben Kendler en ik zal in het passieverhaal het concert Thomas voor mijn rekening nemen. Hallo, ik ben Bram. En ik mocht de rol van Simon spelen. Als een van de volgelingen. We zijn hier nu bij de repetities voor dit geweldig evenement. We nemen u met achter de schermen. Ondanks dat het een concertvorm is, zitten we volop te acteren. En dus is regisseur Bas met de hele cast aan het oefenen. Lange dagen betekent dat de kast goed verwend moet worden. Gelukkig gebeurt dat door de werkgroep van de catering en hoeven we er ons niet druk om te maken. Hier zijn ze weer druk in de weer voor ons allemaal. We zullen ze maar niet storen. Dit jaar is een andere opzet en een andere aanpak. Vandaag hebben we 2 nieuwe vertellers erbij. Vertel eens even wat over zichzelf. Nou, ik ben Theo Wolters en ik kom uit Posterold. En we doen hier met een passieverhaal. En u, mevrouw? Mevrouw, ik ben Lili van Heel en ik woon in Wienesrouw. En vorig jaar ook met passieverhaal metgedaan. En ik vind het super dat het nu nog een vervolg kreeg. Dit zijn de 2 vertellers die de bezoekers door de cruise gaan leiden. Het is niet een bepaalde leuk verhaalke. Wie bereidt je zichzelf hier op voor? Ja, we bereiden voor een stap voor. Nou, ik denk dat we toen we het verhaal in school moeten lezen, de aandeling van wat er ook gebeurd is, moeten we natuurlijk ook weten wat we gaan vertellen. Uiteraard doen we dat toes met een aanleiding en een filmpje waar we ons dadelijk een beetje naar moeten gaan houden. En zo komen we dadelijk door de kruising. Dus veel oefenen toes, dat moet ook natuurlijk goed de kop. En dat is eigenlijk iets wat moet ook een beetje gedreven zijn. Hè? Moet een beetje... Ja. En ik mevrouw? Ja, Theo had al inderdaad een beetje de praktische kant gezegd van wie wordt gaan oefenen. De tekst en de beelden, de muziek moet allemaal synchroon. Maar het is vooral denk ik ook een gevoel. Het passieverhaal zit eigenlijk al altijd in mijn hart. En bij mij zal het vooral ook de kunst zijn om dich in te leven. Maar niet dusdanig dat ik daarin verloren ga. Want het is een heftig verhaal. En het grijpt me ook elke keer weer aan. Ook als ik Jesus Christ Superstar bijvoorbeeld luister dan. Dus dat zal mijn uitdaging zijn om... Hey Mirjam, wat ziek dat ze erbij is en we bezingen dat ze samen met Floor de rol van Maria mocht spelen. Is dat niet een beetje gek? Wie gaat je de rol samen invullen? Nou, we gaan het zo doen dat het klassieke beeld van Maria willen we zeker in stand houden. Maar van de andere kant willen we ook het modernere kantje van Maria laten zien. Dus ik vertegenwoordig een beetje het klassieke beeld van Maria en Floor het moderne beeld. Oh, wat mooi, ja. En veel plezier. We gaan nu weer snel repeteren. Zijn je nieuwsgierig geworden? Volg ons op de sociale media en natuurlijk op het passieverhaal.com. Waar ook de tickets te koop zijn voor de 4 voorstellingen. Ik hoop dat we 10 en 11 juni ook te zien krijgen hier in Nieuwstad.